Goedenavond allemaal. Welkom op deze eerste dag van 2025. En namens iedereen bij Omroep Zeeland de allerbeste wensen voor dit nieuwe jaar. Hopelijk met veel geluk en gezondheid. Het nieuws in Zeeland op deze 1 januari. Tijdens de jaarwisseling zijn 2 jonge kinderen zwaar gewond geraakt door vuurwerk. Een jongen van 13 raakte gewond aan zijn hand nadat hij een cobra had afgestoken. En een jongen in Nieuw- en Sint-Joosland raakte zwaar gewond. Nou, ze liggen in het ziekenhuis en ik kan geen goed nieuws brengen. Ik denk echt dat ze voor levenslang kwetsuren op zij hebben gelopen. Dus 1 aan de ledematen en andere aan het gezicht. En dat is echt vreselijk. De politie kijkt terug op een jaarwisseling met veel vernielingen en overlast van vuurwerk. Wij zijn ontzettend blij dat wij in ieder geval dit keer geen gewonde collega's hebben. Maar het blijft gewoon de drukste avond voor ons van het jaar. Een van de grote incidenten was de uitslaande brand in truckerscafé De Rode Leeuw in Nieuw- en Sint-Joosland. Vanwege de rook was de A58 enige tijd afgesloten. Het café is al jaren dicht en buurtbewoners waren niet verrast dat er nu iets is gebeurd. Natuurlijk had ik dit verwacht, ja. Dan konden we toch allemaal, als dorpbewoners konden we daarop wachten, ja. Zijn we met de vrienden eigenlijk hier naartoe gelopen. Toen zagen we echt allemaal vuur en supergroot in de brand hier zo staan. Dus. In Vlissingen waren 2 steekpartijen waarbij gewonden zijn gevallen. Er was 1 aanhouding en het politieonderzoek loopt nog. Ondanks de onstuimige golven, de wind en de temperatuur waren zo'n 300 bikkels naar het strand van Breskes gekomen voor de nieuwjaarsduik. Niet nadenken, gewoon erin gaan. Als je gaat twijfelen, dan wordt het niks. U bent er helemaal klaar voor? Dat denk ik. Het is de eerste keer dat ik dit doe, dus ik ben wel een klein beetje zenuwachtig, moet ik zeggen. We zijn van Luxemburg. We zijn een beetje crazy. We hadden 4 vriendinnen. En ja, dat was onze challenge voor de 1 januari. Heb jij een tactiek? Hoe ga je het doen? Niet denken, gewoon doen. Want anders, als je gaat twijfelen, dat is heel koud en dan moet je gewoon niet doen. Gewoon er in 1 keer induiken. Het is wel heel koud. Ja. Maar ja, verstand op 0, zoals ik zei. Erin, niet nadenken. Echt superleuk, maar ook echt heel koud. Ijskoud. De Grote of Maria Magdalena-kerk in Goes heeft een ster gekregen in de nieuwste Michelin-reisgids en heeft de kwalificatie een bezoek waard gekregen. Beheerder Gerrit Dieleman is er natuurlijk blij mee. We zien dat toch als een erkenning, allereerst van de waarde van het gebouw, de mooiste kerk van Zeeland. En daarnaast de erkenning van onze inspanningen om hem zoveel mogelijk open te stellen, zodat zoveel mogelijk mensen ervan kunnen genieten. De kerk heeft de ster gekregen omdat het aan meerdere criteria voldoet. De criteria van de Michelin's reisgids betekenen dat je een locatie, een plek moet hebben waar mensen iets kunnen beleven, waar ze gastvrij ontvangen worden, waar een plek die toegankelijk is en die zeer de moeite waard is om te bekijken. Volgens Dieleman bewijst de ster dat de kerk midden in de Goese samenleving staat. En het is een mooie erkenning voor al het harde werk. Samen met alle mensen die hier culturele en andere dingen organiseren, zien we het ook als het hart van de stad. En ik denk ook dat we de afgelopen jaren hebben laten zien dat we dat kunnen zijn. Voor Maureen Jansen van de Kustmarathon is oud en nieuw gewoon een werkdag. Om 12 uur gaat de inschrijving van de marathon open en zij moet in de gaten houden of het allemaal goed gaat. Is een jaarwisseling nog wel leuk voor u? Jawel, want ik geniet daar wel van. Vooraf heb ik de voorbereiding ervan. Het is altijd een soort toch even spannend inderdaad. Loopt alles? Gaat alles goed? Hapert er niks? Als het eenmaal loopt, dan loopt het en dan kan ik hem ook gerust
durf ik hem dicht te klappen. Het ging voorspoedig. 50 minuutjes het nieuwe jaar en dan zitten we aan 3300 wandelaars op dit moment. En een goede 500 hardlopers. Dus ja, daar zijn we super blij mee. Dat alles vlot verloopt, maar ook dat deze aantallen weer aanmelden. Is dat nou elk jaar zo snel? Ja, voor de wandelmarathon wel. Er mogen 5000 mensen daarin meedoen om te wandelen. En dat zit eigenlijk in een goede dag, 1,5 dag max, zit dat vol. Vandaag ging het nog sneller. De wandelmarathon was om 9 uur vanmorgen al vol. Er stond vandaag een stormachtige wind. Langs de kust is de 8 Beaufort gehaald. Verder was er veel bewolking en het was wachten op de regen. Vanavond trekt de neerslag van noordwest naar zuidoost over de provincie en het zal pas na middernacht zijn wanneer we achter het front terechtkomen. Achter het koufront zitten opklaringen en af en toe een regenbui. Het wordt 4 graden met een matige westenwind. Morgen is er dan eindelijk ruimte voor de zon met een graad of 6. Wel blijven er buitjes overtrekken en dat kunnen regenbuien zijn, maar af en toe kan er een winters karakter in zitten in de vorm van hagel of natte sneeuw. Dan de vooruitzichten. Vrijdag wordt het 5 graden. Vrij zonnig en houden we die buien met een grote kans op winters weer. Zaterdag is het met 3 graden fris en overwegend bewolkt. En dan zondag. Die wordt interessant. We starten met temperaturen rond het vriespunt en dan trekt er een warmtefront over met sneeuw. Maar dit zal snel overgaan in regen en de temperatuur die schiet dan weer in de dubbele cijfers. En tot zover het korte nieuws en ook het korte weerbericht op deze 1 januari. Blijf op de hoogte van het nieuws in Zeeland via onze app, socials en ook via onze site. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.